vragen u, nu wij hier samen zijn rond hen die hier hun laatste rustplaats hebben gevonden. Wees goed voor hen. Geef hen een plaats in uw huis, opdat zij voorgoed thuis kunnen komen in uw vaderhuis dat ons beloofd werd. Dat al het grootse leven dat hier op aarde is geleefd, ineens totaal afgeschreven, ineens geen enkel nut meer heeft. Dat alle liefde, die zij die hun leven gaven, hun wijsheid of hun droefnis onder de aarde ligt begraven, dacht je dat daar niets van over is. Ze leven verder en ze slapen niet één moment, geen enkele stond. God heeft de mensen niet geschapen om op te bergen in de grond. Wij bidden u, God, dat er leven mogen zijn voor hen die hun leven hebben gegeven. Amen. In Vlaanders speelt de pop is blauw. Zo begon de Canadese dokter McRae zijn wondermooie gedicht dat hij exact 100 jaar geleden schreef over de gevechten bij Ypres in de Eerste Wereldoorlog. Thank you.